Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Siebe van Heusden. Urgentiepsychiatrie kan en moet beter. Daarom zetten Zol Genk, OPZC Rekem en zorggroep Mina in Münsterbilze in op een nauwere samenwerking tussen hun mobiel crisisteam, de spoeddiensten, huisartsen en politie. Daarnaast zijn er ook plannen voor de opening van een psychiatrische spoed op de campus Zol Genk in het voorjaar van 2027. HBVL-journalist Hanne de Bely, jij schreef een stuk over urgentiepsychiatrie, want er komt in het voorjaar van 2027 een psychiatrische spoeddienst op de campus van Zol Genk. Ja, vertel eens, vanwaar die beslissing om zo'n spoeddienst in te richten? Eigenlijk vooral omdat het beter moet. Hè? Omdat de hulp voor, zeker in een psychiatrische crisissituatie, vaak niet snel genoeg gaat. Of dat mensen vaak niet de juiste hulp krijgen. Daarom heeft de overheid eigenlijk 2 jaar geleden al extra middelen voorzien. Voor de netwerken van geestelijke gezondheidszorg om nauwer te gaan samenwerken met de spoeddiensten. NOLIM, dat is eigenlijk het netwerk geestelijke gezondheidszorg in Oost-Limburg, dus dat is Genk en de oostelijke gemeente van onze provincie. Die hebben die middelen ter harte genomen en die gaan nauwer samenwerken met spoed, maar ook met huisartsen, met politie. En er komt ook een fysieke plek waar dat hun team uit gaat opereren, waardoor ze eigenlijk een soort van een psychiatrische spoeddienst op de campus van Zol krijgen. En ik heb me laten vertellen dat die spoeddienst op de campus eigenlijk wel best uitzonderlijk is in Vlaanderen. Hè? Ja, klopt. Dus dat is iets heel uniek. In Nederland werken ze al vaker op die manier. Maar voor Vlaanderen is dat toch wel nieuw. Dus de overheid heeft gezegd van je moet nauwer gaan samenwerken met spoed. In NOLIM en in Oost-Limburg gaan ze nog een stapje verder. Heel mooi. Ja, de nood voor een aparte spoeddienst voor mensen met een psychiatrisch probleem, die is ook hoog. Dat is recent nog maar duidelijk geworden. Ja, zoals ik net al zei, duurt het vaak te lang voordat er juiste hulp komt. Maar hebben mensen die met een psychiatrische crisis op spoed terechtkomen ook vaak het gevoel dat ze niet begrepen en niet goed geholpen worden. Vorige week stond er nog een voorbeeldje in een andere krant. Dus dat was niet vanuit Limburg, maar dat was een vrouw met het PTSS. Dus dat is het posttraumatisch stresssyndroom. Dus zij is heel zwaar beginnen hyperventileren, heeft de ziekenwagen gebeld, de ambulanciers we wisten precies al niet goed van hoe moeten we dat hier aanpakken. Dan is zij op spoed terechtgekomen, op een reguliere spoeddienst. En ook daar had ze het gevoel van, ik word niet begrepen. En is uiteindelijk gewoon naar huis gestuurd. En was dat voor haar een heel negatieve ervaring. En helaas is dat geen uitzondering. Nee, dat is geen uitzondering. En bij ons in Limburg is het probleem ook nog groter in vergelijking met andere provincies. We zien hier vaker gedwongen opnames. Ja, klopt. Dus hier zijn niet per se meer crisissen of zo, maar wel meer mensen die gedwongen worden opgenomen. Dus ze noemen dat eigenlijk tegenwoordig beschermende observatiemaatregelen. Ja, zo'n gedwongen opname willen ze absoluut vermijden, omdat dat heel grote impact heeft voor de patiënt, maar ook voor de familie. En door alles beter te regelen en die crisissen op een menselijke manier aan te pakken, hopen ze dat ze dat gaan kunnen vermijden in de toekomst. Ja, want die mensen met dan een crisis, die komen nu vaak op een gewone spoeddienst terecht en dat is eigenlijk alles behalve een ideale plek om te zijn op dat moment. Ja, klopt. Dus neem aan dat je zelf ook wel ooit al op een spoeddienst terecht bent Jammer gekomen. genoeg wel. Nu, dat is heel hectisch daar. Hè. Dat is soms wel wat chaos. Er zijn heel veel bliepjes van de medische apparatuur en zo. Voor iemand die psychisch al volledig overprikkeld is zo'n omgeving eigenlijk, dat werkt averechts. Dat komt nog harder binnen, waardoor dat hun probleem soms nog net groter wordt. Zij moeten daar heel lang wachten vaak, omdat natuurlijk van de spoed de eerste focus is levens redden van mensen. Die fysiek ergens een of ander probleem hebben, die moeten dringend geholpen worden, waardoor dat die psychiatrische patiënten die in crisis zitten, soms heel lang daar moeten zitten en onnodig lang moeten wachten. En ook vaak het personeel daar heeft niet altijd de juiste kennis om te gaan ook met mensen met zo'n probleem. Hè? Ja, klopt. Dus ze weten niet altijd van hoe moet ik dat hier aanpakken, maar ze hebben ook niet de tijd. Mensen met een psychisch probleem hebben nood aan een babbel, hebben nood aan iemand die rustig de tijd neemt voor hen. En die tijd is er ook vaak niet op een gewone spoed. Om die problemen aan te pakken komt er dus een intensievere samenwerking tussen Zol Genk, OPZC Rekem en zorggroep Mina. Ja, wat gaan zij anders doen dan nu?
Dus eigenlijk die samenwerking die is er al binnen het NOLIM-netwerk. Dus ik denk dat ik dat net ook wel al genoemd heb. Dat is het netwerk voor geestelijke gezondheidszorg in Oost-Limburg. Waar dat eigenlijk alle ambulante en residentiële partners in zitten. Die werken al samen, die hebben al mobiele crisisteams die kunnen ingezet worden. Maar die gaan nu op die urgentiepsychiatrie of die mentale crisissen samenwerken om die beter aan te pakken door onder meer samen te werken met spoedhuisartsen en politie. Zo'n mobiel crisisteam, wat moet ik me daarbij voorstellen? Ja, dat is eigenlijk een multidisciplinair team, noemen ze dat, waar onder meer psychiaters deel van uitmaken, maar ook psychologen, verpleegkundigen, maatschappelijk werkers. En dat wordt eigenlijk ingeschakeld bij mentale crisissituaties. Zo'n team, dat is niet nieuw, die teams bestaan al, maar die werking wordt verder uitgebreid. Dus door die middelen die de overheid in 2024 heeft gegeven, hebben zij in NOLIM al 8 VTE's extra kunnen inzetten. Dus dat zijn voltijdse krachten eigenlijk. En die mensen die krijgen nu ook een heel belangrijke triagefunctie in Oost-Limburg, waardoor zij eigenlijk gaan ingeschakeld worden en zij kunnen bepalen van welke hulp is nu de beste hulp die de patiënt moet krijgen. Ja, niet alleen die mobiele crisisteams die worden uitgebreid, ook de samenwerking met de huisartsen bijvoorbeeld zal worden uitgebreid. En dat was iets wat echt wel nodig was, hè? Ja, klopt. Dus ja, waar komt iemand met een mentale crisis vaak als eerste terecht? Dat is vaak bij mensen in een omgeving, maar ook vaak bij de huisarts. Die huisarts die kan nu al een beroep doen op dat mobiel crisisteam. Die kan die oproepen dat zij ter plaatse komen of dat zij verder gaan kijken van welke hulp is er nodig. Dat duurde 36 uur voor iemand ter plaatse kon komen. Nu, door die uitbreiding van dat team, kan er iemand binnen de 2 uur komen. Dus dat is een gigantisch verschil natuurlijk als het dringend is. Ja, inderdaad. En ook de politie is een belangrijke spil in dit verhaal. Zij worden ook meer betrokken bij het nieuwe verhaal, om het zo te zeggen. Ja. Bij de politie komen ook wel geregeld psychiatrische noodsituaties binnen. Een verward persoon of iemand met een zelfmoordpoging of zo. En de politie die gaat nu ook een beroep kunnen doen op dat mobiel crisisteam. Dus de bedoeling is eigenlijk dat zij altijd gaan kunnen bellen naar dat mobiel crisisteam, waardoor dat zij al een telefonische triage kunnen doen. Dus kunnen zeggen van dit of dit is de beste optie. Of als het nodig is, kunnen zij ook ter plaatse komen bij de politie of thuis bij de mensen of eender op welke plek. En dat alles moet er dan voor zorgen dat die gedwongen opnames, waar we het in deel 1 al over hadden, dat die teruglopen. Ja, klopt. Niet enkel die gedwongen opnames, maar opnames in het algemeen. Dus nu is het heel vaak, een opname is een standaardreflex. Dat gebeurt bijna automatisch als de nood hoog is. Door die mobiele crisisteams in te schakelen, gaan zij eigenlijk kunnen kijken van wat is eigenlijk de beste zorg die we kunnen bieden. Dus als het dringend is, als er gevaar is, als de familie het niet meer aan kan, dan is een opname natuurlijk aangewezen en dan wordt die opname ook voorzien. Maar soms is dat niet nodig en is het zelfs beter om iemand in een thuissituatie te helpen, omdat uiteindelijk als je uit die opname komt, moet je thuis ook zelf doen. Ja, we begonnen de podcast er al mee. In 2027 komt er dus een vaste psychiatrische spoeddienst op campus Zol-Genk. En die locatie is niet zomaar gekozen, Hanne. Nee, klopt. Zij krijgen dus eigenlijk een vaste plek bij de reguliere spoeddienst en de huisartsenwachtpost van het Zol, waardoor dat ze eigenlijk elkaar veel gerichter kunnen helpen. Een eerste stap is daar al in gezet. Dus het spoed kan nu al een beroep doen op dat mobiel crisisteam. Als er een psychiatrische patiënt of iemand met een mentale crisis binnenkomt, dan kunnen zij nu al dat mobiel crisisteam opbellen, dat er iemand van het team komt om de situatie in te schatten en de eerste hulp te bieden aan de patiënt. En uiteindelijk gaat dat in 2027 gaan die een vaste stek krijgen op de campus, waardoor dat eigenlijk een aparte ingang is van een vaste psychiatrische spoeddienst. En dat brengt alleen maar voordelen met zich mee, denk ik dan. Het voordeel is, komt er iemand binnen met een zelfmoordpoging op de psychiatrische spoeddienst, die moet niet eerst praten, maar die moet eigenlijk eerst lichamelijk gestabiliseerd worden, lichamelijk geholpen worden. Dus het feit dat de spoeddienst, de reguliere spoed daar ligt, is op dat vlak heel goed. Maar andersom ook, als er iemand binnenkomt op de spoeddienst met een mentale crisis, kunnen zij heel snel dat mobiel crisisteam oproepen vanuit de psychiatrische spoed en komen die persoon dan halen, naar hun lokaaltje meebrengen, waar dat die eigenlijk tot rust kan komen, wat op een gewone spoed niet gaat. Ja, en als er geen fysieke zorg nodig is, dan is het ook niet meer nodig om eerst langs de reguliere spoeddienst te passeren. Ja, klopt. Dus iemand met een psychische crisis, die moet zich niet meer aanmelden aan de gewone spoed. Die kan rechtstreeks naar die nieuwe uitvalsbasis gaan, die psychiatrische spoeddienst.
Er is ook de ambitie om 24/7 bereikbaar te zijn. Hoe realistisch is dat? Dat is nog een lange weg te gaan. En dus nu voorlopig gaat het over de daguren, dat is 9 to 5. Maar zij willen natuurlijk heel graag dat zij mensen 24 uur op 24, 7 dagen op 7 op die manier gaan kunnen helpen. Maar daar moet nog een heel kader voor gevormd worden. Daar zijn middelen voor nodig, daar zijn nog extra mensen voor nodig. Dus dat gaat wel nog een tijdje duren, maar dat is voor hun wel het streefdoel op zich. Want ja, een gewone spoeddienst kun je ook 24 uur op 24, 7 op 7 terecht. Dat is eigenlijk hun doel voor de psychiatrische patiënten ook. Ja, want momenteel is er nog een groot verschil in aanpak tussen een psychiatrische crisis en een fysiek noodgeval eigenlijk. Hè? Ja, klopt. Dus krijg je een hartaanval, iedereen weet, je belt de 112, je wordt meteen geholpen, je komt op spoed terecht, je komt in het ziekenhuis terecht en je wordt geholpen. Met een mentale crisis, dat kan soms even acuut zijn. Iemand met een suïcidale gedachte, iemand die een zelfmoordpoging heeft ondergaan. Maar die mensen moeten heel vaak nog wachten op hulp. Ja, die beschikbaarheid van crisisbedden is vaak een probleem. Zal er voor iedereen die een plaats nodig heeft na de eerste hulp ook een bed zijn? Ja, dat is natuurlijk de volgende vraag. Dat is ook iets waar dat ze zeker op moeten gaan inzetten. Wat doen ze nu al? Dus het netwerk is heel open. Die communiceren heel open naar elkaar toe. Dus je hebt in Limburg verschillende psychiatrische ziekenhuizen, van zorggroep Mina de Campus Münsterbilze. Je hebt het OPZ Rekem en je hebt de psychiatrische afdeling van het Zol in Genk. Die hebben een systeem eigenlijk dat zij van elkaar weten en dat ook het mobiele crisisteam weet. Daar zijn nu zoveel bedden beschikbaar, daar kunnen wij die persoon naartoe sturen. En zij communiceren daar heel open over, wat volgens hun ook uniek is. En wat ook wel vertrouwen vraagt, maar wat ook wel zorgt dat ze de mensen die binnenkomen sneller kunnen helpen. Ja, de nauwere samenwerking is alvast een grote stap in de goede richting. Bedankt Hanne voor je uitleg. Ik onthoud vooral dat er een vaste psychiatrische spoeddienst komt op campus Zol-Genk. Iets wat uniek is voor Vlaanderen. En dat er dringend nood is aan een betere spoedzorg voor mensen in psychische nood. Wil je het stuk van Hanne lezen en op de hoogte blijven van ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.